Er zijn zoveel prachtige vrouwen. Waarom kijk je naar een man? Nou, het antwoord was simpel. Ik val niet op man hoor. Maar het was van, hij heeft iets. Hij heeft een bepaalde aura. Hij eist respect. Misschien een soort confidence of zo. Ja. Perfect. Een zelfvertrouwen, een aura, een aanwezigheid waar hij niks zei. Hij liep daar als een alpha-male, zeg maar, of een sigma-male. Hoe je het wil noemen tegenwoordig. En ik zei van, als ik nou een beetje niet op hem kan lijken, maar wel dezelfde aura kan communiceren. Niet dat mensen naar me kijken, maar dat ze wel weten, iemand komt binnen. En als ik dan een spiegel kan zijn van mijn moeder lief, ja, dan kom ik wel dicht bij een voldaan leven.